denk ik een fijne plek om lekker te slapen. Is het niet iemand die net afgestudeerd is van de hotelschool en die nu werkt in de horeca of zo? We hebben vandaag een mooi thema, hè? Zeerzeker. Yep. A Tribe Called Hotello's. Want eigenlijk zijn jullie een volksstam op zich. Wat is volgens jullie nou kenmerkend voor een hotello? Nou, ik zie bier en drank nu ook wel een stuk omhoog zien. Ik ga jullie inderdaad het verhaal vertellen van drie hotello's die op avontuur zijn in Afrika. En dat verhaal dat gaat in ieder geval illustreren dat de hotello's een echte tribe vormen. Maar het gaat ook laten zien hoeveel coole dingen je eigenlijk kan doen met het hele concept tribe om de wereld een stukje mooier te maken. Ik heb altijd geluk. Dat is wat mensen tegen mij heel vaak zeggen. Blijkbaar sta ik altijd op de goede plek, op het juiste moment. Door het uitspreken van mijn dromen heb ik die stappen kunnen maken. En ja, was ik denk ik ook toevallig op de goede plek, op het juiste moment. En ik wil iedereen ook meegeven, spreek je dromen uit. En zie hoe ver het je gaat brengen. Wij gaan, en dat spreken we vandaag met z'n allen af, in de dikke Van Dalen komen. Het woord hotello hoort gewoon thuis in de dikke Van Dalen. Het onderscheidende vermogen van de hotello's is hostmanship. Hospitality, empathisch vermogen, geef een beetje naam. Maar wat we bedoelen is de kunst om mensen het gevoel te geven dat ze ergens welkom zijn. Jort zei dat heel mooi in een interview. Een hotello heeft een 9 tot 5 mentaliteit. Maar het is wel tot 5 uur in de morgen. Als je een hotello bent, is het natuurlijk hartstikke leuk om af en toe in het zonnetje gezet te worden. En daarom hebben we de Hotello of the Year Award. Dames en heren, ik mag het gaan vertellen. De winner van Hotello of the Year Award 2016 is geworden Maartje Nelissen! 5 or 6 years ago, I went off on my own journey. That journey started with the Saturn in Northern Mongolia, that idealistic journey of following in the footsteps of Edward Curtis, putting the world's last tribes, indigenous cultures on a pedestal, making them into icons and saying, look at them and look who they are and look who we've become and what can we learn from it. The lesson was a form of empathy and humility. Not until you truly show yourself and all your frailty can you actually make contact. And I need to make a studio, but I need to make a studio out of daylight. So where's the sun? Sun's up there, you stand here. No. And I'm going to give you a reflector and stand there and say, you're the lead light. So look at this thing. De samenvatting die ligt vandaag niet in mijn handen of in die van Frank. Daarvoor hebben we iemand heel bijzonder uitgenodigd. 18,7% van de hotellos is alleenstaand. Dus als je straks naar de borrel gaat, kijk wie alleen staat. Het DNA van Hotello. Host. Manship. Maar toen zagen we foto's van 15 bestuursleden. We hebben al die foto's bekeken. Als dat hostmanship is, dan moet er nog wat verbeterd worden. Dames en heren, wij gaan jullie laten gaan naar de borrel. Denk aan de les die je vandaag gehoord hebt. Jullie moeten fier zijn van Hotello te zijn. En als iemand je vraagt, wat is dat een Hotello? Dan weten jullie het antwoord. Een vette toe. Juist, een vette toe. Dank je, Hotello's. Heel veel plezier. Tot volgend jaar. Veel plezier te komen.